In elke buurt had je wel een bekende kickbokser. In Oost had je Badr Hari, Hossam Rani. In West heb je Fikri Tiarti, in Noord de Alkmani. Je had overal toppers. Of in Zuid. Je hebt vroeger Anwar Jaguar gehad. Dat is ook weer verleden tijd. We hebben weer iemand nodig die de buurt moet representen. Dat doe ik nu. Ik ben Hamza Essalih. Ik word ook wel Hamza Soesie genoemd. Ik ben 21 jaar. Ik woon in Amsterdam-Zuid. In de Pijp. Natuurlijk heeft het ook nadelen gehad. Veel hangjongeren. Veel criminaliteit. Gelukkig heb ik mijn best kunnen doen op school en altijd met mijn sport bezig gehouden. De relatie tussen mij en Moroccan is erg goed. Los van dat hij mijn trainer is, zijn we ook erg goede vrienden. We hebben ons momenten dat we grapjes met elkaar kunnen maken. We hebben ook ons momenten dat we gewoon dat ik hem als mijn trainer zie, niet als een vriend. Ik heb mijn eerste nieuwelingpartij heb ik bij hem gevochten. 3 nieuwelingpartijen, 6 C-partijen, 8 B. Ik heb laatst mijn 10e A-partij gevochten. Ik heb ze allemaal gewonnen met Mozab. Sinds 5-6 maanden train ik ook bij Top 10 BVV onder leiding van Hans Nijman. Sinds ik daar binnenkwam wist hij gelijk hoe hij met mij te werk moest gaan. Ik kon gelijk goed met Hans opschieten. Nu heb ik 2 toptrainers. Niks kan mij meer stoppen. Goed zo. Moet in je dekking blijven. Moet in je dekking, Dylan. Ja, je laat je dekking zakken, man. Je hebt je dekking op de heupen staan. Er is een hele grote druk op me. De zaal is helemaal vol met vrienden van mij. Die kan ik ook niet zomaar teleurstellen. Voordat ik de ring in ga, vraag ik Allah om mij te beschermen. Ik vraag hem niet om mij te laten winnen. Ik kan niet van Allah vragen, laat me dezegene slopen. Dat is geen vraag die ik aan Allah stel. Maar ik vraag hem wel om mij te beschermen. Ik vecht tegen een Braziliaan. Het is een allround vechter. Het wordt gewoon een harde pot. Met mij als winnaar. Moza weet precies hoe hij mij moet trainen voor elke partij. Hoe hij me traint voor een partij, zo vecht ik. Moza maakt de gameplan en ik voer het uit. Ik ben een vechter die sowieso 100% komt om te knokken. Ik ben een vechter die zijn tegenstander altijd moeilijk probeert te maken. Ik ben een vechter die dat kan incasseren. Ik geef niet zomaar op. Dan moet je me echt in neer te krijgen. En dat is ook een best lastige zaak. Ik maak mijn punten. Als er een KO valt, valt hij. En als hij niet valt, ja, dan win ik gewoon punten. Ik heb ook nooit in de partij opgegeven, alhamdulillah. Dat zal ik ook nooit doen. Ik ben best wel een countervechter, ik counter alles. Ik blijf ook druk zetten. Ik ben eigenlijk gewoon een complete vechter. Ik ga knallen, ouwe. Kapot maken, bro. Vuurwerk. Vuurwerk, precies. Allah, ja Rabbi, geef ons deze winst. Ja Rabbi, geef ons wat wij ons smeken. Smeek ons de winst, ja Rabbi. Subhana Rabbi, Rabbi, al-Azadi, al-Maya, al-Sisfi, al-Salaam, al-Mursaleen, alhamdulillah. Back to the future. Listen, listen.
bench, ni stars. Dans les veines, je n'ai que de la glace, c'est que de la glace. Je veux savoir ce que ça fait de prendre leur place, et prendre leur place. Je m'entraîne à sourire devant ma glace, sourire devant ma glace. La capitale dans le Paris est, dans le Paris est. Tout arrive de Colombie à Arès, Colombie à Arès. J'rappe sale tellement avarié que même ces putains de rats attrapent la diarrhée. J'encule Brandon et Dylan. Si c'est PD, crame en napalm, j'veux la palme. J'm'en bats les couilles de qui rend l'âme. J'trempe mes cookies dans tes larmes. Les singes viennent de sortir du zoo. Armé comme à l'époque, j'suis pour. Die komt uit de rode hoek, Hamza Essalih, Soesie! J'te merde, location des maquis, j'vais devoir te niquer. T'es en rotation, t'es claqué, faudra m'expliquer. Calme, calme, fais du surplus de guerre.